Welkom meesken thuis. Mijn naam is Jan Nicolai en dit is Naar Beetsgier terug. Wij zullen een weekenlang spannende en spectaculaire televisie maken, waar alle dagen een centraal thema en daarnaast hebben we vaste items zoals een kunstenaar van de dag, een talent van de dag en ik muzikant van de dag. En als laatste hebben we nog een soapserie waarin de band van Naar Beets zal laten zullen hoe Naar Beets er 50 jaar uit zal. Dus dat is wel heel spannend. Kortom, een bomvol programma. Maar als allereerste hebben wij een gast, een speciale gast hier Joert. En die komt hier aanrieden. Het is de burgemeester. Nou, welkom, mevrouw de burgemeester. Ik zou je ondersteunen. Zo, wat kom jou hier aan? Ik zit het stokje al. Ja, ik hou het stokje oer aan Naar Beets. Alsjeblieft. Dank u wel. En ik wil graag nog wat zeggen. Nou, dat kan. Welkom in Opsenal en vanzelfs Tiege welkom in het mooie Naar Beets. Dat wij warmere dwarpen hebben, maar duidelijk wijzen. Want jonke Naar Beets doch ek de gediek en lippenhuizen, maar aan doch het voor die dwarp. Beetsters binnen strijdbaar, zelfs redsem en hebben een sterke meenskipzin. Maar in oor maatje ze er wat van en zorgen ze ervoor dat zaken oppakt worden. De tientallen verenigingen en commissies bewijzen dat. Er kunnen wij altijd op stiepen en meewerking rekken bij gemeentelijke projecten en activiteiten. Ik denk dan bigelieks aan het Polderhaatkanaal. Wat zou het toch geweldig wijzen als er weer boten terug het dorp varen zoenen. Het meisje van een programma als dit is een heel soort werk. En ik ben de grutskop dat Naar Beets erin slagen is. Maar eind hier ik net oors verwachten. Ik wens je hem alle keer een protte succes en wil het daar. Nou, dank u wel. En respect dat je het in het Fries dient. Hartstikke dank. We zullen het stokje goed oerbrengen deze week en we zitten goed te passen. Dank u wel. Nou heb ik nog een vraag voor jou, want je brengt nou hier de burgemeester, maar je bent vast net haar persoonlijke chauffeur. Waar ben je en wat doe je in het dagelijks leven? Ik ben Jaap de Vries. Ik ben ooit begonnen met mentrainingen. En de laatste 4 jaar ben ik bezig als equicoach. Jouw coachingstrajecten en ik jouw therapie. Mij hinders. Net aan hinders, aan meesken. Maar het hinder dat we wat inzetten om zelf ervaringen op te doen, ervaringsgericht leren. Oké, gedragstherapie met hinders. Hoe gaat het in zijn werk? Wat mag ik me daarbij voorstellen? Ik doe een hele eenvoudige oefeningen met een hinder. En het hinder dat reageert feilloos op wat jou als onderbuikgevoel bij je hebt. Wij mensen hebben een heel soort ratio. En wij kunnen dus oors voortwaan dat we in werkelijkheid binnen. Maar als mijn hinder werkt, dan lukt dat net. Want hinder viel precies wat naast hem zit. En dat fenomeen dat kan je heel goed broeken en heel goed inzetten. Om mensen ontdekken te leren wat hun zelf bezighoudt, waar hun kracht zit. Werd eigenlijk de punten zitten waar ze aan werken kennen. En bij een hinder dan krijg je dus ik ogenblikkelijk een reactie. Als je zich herstellen kan, dan zal dat hinder ik ogenblikkelijk positief reageren. Ja, een hinder prikt als het ware toch het oppervlakkige laagje van de meesken en die komt direct tot de kern van de zaak. Ja, dat is een heel mooi woord voor. Het heet congruent wezen. Een hinder is congruent. Je had de uitleg krijg al wat hand congruent. Wat betekent het? Ja, ik zeg van ik doe het, maar ik twijfel aan mezelf. Ja? Dan zal het hinder het net waan. Als ik zeg ik doe het, maar ik had de overtuiging dat ik het waan ken, dan zal het hinder het ik waan. En daarmee kan je dus meestal heel mooi ervaringsgericht leren wat dat over hunzelf zei en wat ze daar aan kennen. Ja, wist. En van waar is zulke therapie nou geschikt? Dat is heel breed. Ik werk je wel met getraumatiseerden ben, ik werk je wel met moeilijk opvoedbare ben, ik werk je wel met managers, met eigenlijk alles. De jongste is 8 en de oudste zo'n 60. En alles wat er tussenin zit. Ja, zo. Oké, dus voor iedereen die een steun in de regen broeken. Ja, iedereen die zei ik moet aan mezelf werken, want ik zit er afdroog of het wil gewoon net. En je hoeft ook geen ervaring met hinders te hebben. Je maakt er zelfs wel bang van wezen, dat maakt het niks uit. Nou, nog is het een geweldige ervaring om dat een keer te doen. Ah ja, dat was gewoon. Mensen die bij je kwamen die bang waren voor hinders? Ja, ik heb wel eens gewoon die zelf zien te googlen. Maar ik dat fenomeen op zich al, dan zei ze van nou oké, waar komt dat dan waar komt die angst bij? En daar kun je al hele mooie dingen mee doen. Ja. En je zult dat dan door de sessies in de verhoren neem ik aan. En dat die een beter wordt opbloeit. Ja, ze vinden hunzelf weer waarom. Ze zorgen zelf waar hun leertraject zit. Ze ontdekken zelf waar hun kracht zit. En dat helpt ze ik weer verder om het weer op te pakken. Ja. Nou, dat is wel heel bijzonder.
ik wil je danken voor je komst en voor dat je de burgemeester bracht daar vanzelf. Wij weten nou wel wat meer over hoe je hinders broeken kennen. Net alleen nog voor de kaders, dat we je zeggen, maar dus ik nog voor gedragstherapie. Dank voor je komst. Ik zei al, onderwerpen, verste onderwerpen die we hadden. Nou, de kunstenaar van de dag. Het is de bedoeling dat je een kunstenaar live op het podium wat bij ons meidjes zal. En het is Joet de eer aan Gerard Dijkstra om de spits uit te bieden. Gerard, wat is er Joet voor ons meidje? Nou, wat het wordt, dat kan ik nog niet zo zeggen. Het is een stuk kienhout, het is 6000 jaar oud. En het moet eerst eens even flink skiermakken worden, want het gas en zon, dat zit er nog alle jaar aan. Je zegt een kienhout, wat betekent dat? Nou, kienhout, het is hout dat had duizenden jaren had het in het turflijn. En ja, net in het vorige tijd, dan komt het boppen in het boerenland, zeg maar, en de boeren die hadden er een probleem mee. Dus het wordt eruit gegroeven. En, maar ja, wat ik zeg, het is een soort van bewaard gebleven hout. En ja, heel oud, zeg maar. Nou, ik ben benieuwd wat je van dit stuk hout nog meidje kennen. Wij zullen het aan het eind van deze uitzending zien. Dan komen we bij je weer om. En wat ik al zei, succes! Dan is het nou tijd voor uw volgende verste onderdeel. Dat is het talent van de dag. Het talent van Joet. Het kan alle dagen wat oors zijn. Een kunstzinnig talent, een sportief talent. Maar Joet is het een muzikaal talent. Het eerste talent, Joet, dat is Greta. Greta Andela. Kom ik even op deze kant van deze steen. Wat is er Joet voor u spelen? Ik zal een eigen nummer spelen. En dat heet Skimmelfriezen. Het is net een Fries besteend woord. Maar toch is het ook dat. Nou, ik word hier een protte succes wensje. Ik zou zeggen, brand los. Oké. Joete daar, ik jes overal. Hest het net in de gaten. Op de ras of in de kroeg. Je rikse hallo's praten. Zoek ik daar een mooie man. Zit ik oer hem te blaten. Zit hij op en zei je mij. Ik heb die wel in de gaten. Ze kennen wel Fries, ja. Skimmelfriezen. Ze praten wel Fries, ja. Skimmelfriezen. Ze Skimmelfriezen, Skimmelfriezen, Skimmelfriezen. Het binnen. Skimmelfriezen. Een vlieg wordt naar Italië ta. Deur op het mijn maten. Een kraam ik Friese onzin uit. Je mees het toch in de gaten. Zweer ook dat ze een jongen is. Of is hij nou links of rechtsdragend? Een grote avonturen ont ik jij. Ik heb die wel in de gaten. Ze kennen wel Fries, ja. Skimmelfriezen. Ze praten wel Fries, ja. Skimmelfriezen. Ze kennen Friesen, Skimmelfriezen, Skimmelfriezen. Het binnen. Maar Fries, ja. Skimmelfriezen. Ze praten wel Fries, ja. Skimmelfriezen. Greta Andela, een applaus. Nou, we zijn natuurlijk stiegen eens keer en gelukkig jaren we aan het einde van de uitzending nog meer van Greta. Is het nou tijd voor het centrale thema van de dag. Alle dagen zullen we in de uitzending in een thema bij de kop pakken waarin we naar beets aan je shell zitten. Dit is de eerste keer zit het thema geschiedenis wezen. Wij winnen van doel om daar met Johan Frieswijk over te praten. Helaas, wie hij op het eerste moment verhinderen. Maar gelukkig hebben we nog een historicus hier in het dorp. Dat is Anko Posma. Anko, welkom. Dank u wel. We gaan net al in de dag hier live op het terrein. Maar Douwe Dijkstra, hij zit daar aan tafel. En hij schetst alle dagen bij het centrale thema een soort strip, een cartoon. En die komt aan het einde van dit item dan in beeld. Dus we zijn tegen benieuwd wat Douwe meidje zelf voor u. Maar voordat wij verder ingaan op de geschiedenis, dat we er verder op indoeken, gaan we naar het filmpje van Joet. Dat gaat ik over de geschiedenis en dan zullen we eraan naar verder over praten. Dus het filmpje komt nooit eerst.
Het joerdijstige Nijbeets is een modern, bloeiend dorp. Er is eens niet meer dat denken docht aan de jarmoedige tijd uit het verliezen. Uit zijn het Kesrjochte Kanaal en het Iepenloftmuseum het Damshoes. De skiernis van Nijbeets wordt voor een groot part bepaald door veenaangravingen om turf te meitsjen. Zwierwerk, het uitroepeljen, lege lenen en bittere jarmoed zorgen voor scherpe sociale verhoudingen. In tegenstelling tot andere streken bereisden de Nijbeetsters net in haar lot, maar kwamen in opstaan. Opstaan in de turf. Boegbeeld van het verzet waart de anarchist en vrije socialist Ferdinand Domela Nieuwenhuis. In de tijd van de grote veenstaking van 1890 kwam hij naar Nijbeets en maakte de volle indruk dat hij toch de meesten us verlosser neemt waard. Hier in dit café hangt nog altijd een foto van mij aan de wand. Laten we eens controleren of dat nog het geval is. Goeiedag, kastelein. Nee. Zou u ons de koopakte en het portret willen tonen, zodat de kijkers weten dat ik de waarheid heb gesproken? Het portret hangt achter u. Ah, keurig. In de koopakte hoort aanwezig te zijn hier. En daar staat keurig in beschreven dat het portret hier moet hangen. Juist. Hier in het Openluchtmuseum van Nijbeets, het Damshoes, hebben ze een woningje uit het verleden nagebouwd. In zo'n woningje sliep soms een huishouding met meer dan 10 kinderen. Dus bijna niet voor te stellen. Dit was het beruchte gebouw, winkel met kroeg. Dit was het symbool van uitbuiting en verderf. Hier gold de zogenaamde gedwongen winkelnering. De veenarbeiders waren verplicht hun levensmiddelen bij hun veenbaas te kopen. Deden ze dat niet, dan werden ze subiet ontslagen. En in de kroeg werden hun karige loontjes uitbetaald. En niet voor niks natuurlijk. De eerste was gratis voor de veenbaas en de rest volgde vanzelf. Daarom was een van mijn spreuken: een drinkende arbeider denkt niet en een denkende arbeider drinkt niet. Aan de Domela Nieuwenhuiswei stiert ook een staanbeeld. Het is net een beeld van de leerder Domela Nieuwenhuis. Hier wordt een anonieme stakingsleider geëerd. Ze noemden hem de appelmeester. Zij en zijn gezin, dat waren de echte helden. En zij hadden het meeste lijden voor hun principes. Een betere maatschappij voor hun en voor hun kinderen. Ja, de vervening en de turfgraverij en vooral de opstaan in de turf. Ja, het belangrijk west voor de geschiedenis van Nijbeets. Anko, Domela Nieuwenhuis speelt daar natuurlijk een grote rol in. Hij wordt zelfs us verlosser neemt, hebben we het. Wat had hij nou budget van Nijbeets? Hij heeft heel veel voor Nijbeets betekend. Hè? Je zegt het al, onze verlosser, de Messias. Hij kwam met een boodschap. Hier in de arme venen, waar het de omstandigheden zo extreem slecht waren, daar had hij draagvlak om mensen te helpen en toch weer iets van die heilsleer terug te geven, zodat de mensen misschien toch ooit een betere toekomst zouden krijgen. Hij kwam in 1888 in de Tweede Kamer als eerste socialist van Nederland en hier in Zuidoost-Friesland, in het kiesdistrict Schoterland, de huidige regio Heerenveen en Opsteland, kwam hij dus met recht met een boodschap. Deze regio heeft hem min of meer groot gemaakt. Deze regio heeft hem mede groot gemaakt. Hij kwam zelf uit de rijke burgerij, Grachtengordel, Amsterdam. Nederlands pratend, zo'n schimmelfries waar Greta het net over had. En hij kwam hier om de strijd eindelijk eens een keer goed aan de kaak te stellen. Om de sociale strijd te brengen. Dat kon op meerdere manieren. Hij werd in de latere tijd ook steeds anarchistischer. Hij vocht tegen de gedwongen winkelnering. Heeft daar ook een wetsontwerp voor ingediend in de Tweede Kamer. Zodat dat eindelijk eens op zou houden. Het verbod is er helaas niet doorgekomen. Maar daar stond Domela voor. Dat heeft Domela voor Nijbeets betekend. In het filmpje hadden we het ook over, kwam de risico's voor de opstanders aan de orde. Wat waren hun risico's? Nou, grote risico's waren dat ze gingen staken, heel veel staken, waarvan bekend is dat Domela 5 keer bij zo'n staking aanwezig is geweest. 1 keer bij de grote veenbrandstaking, 1890, heeft maanden geduurd.
En als de veenarbeiders hier in de turf dan in opstand kwamen, dan namen ze het risico dat ze van het land verwijderd werden, hun werk kwijt waren en alles daarbij. Woning, geld, loon, alles. Ze hadden helemaal niks meer. Dat grote risico hadden ze. Dus een flinke impact kon het hebben inderdaad. Het had een gigantische impact. Ja, ik begrijp het. Hoe zat het met, je zegt staking in deze regio 5 keer. Domela Nieuwenhuis zat natuurlijk in de landelijke politiek. Maar waarom richt hij zich op deze regio? Omdat hier de omstandigheden zo groot waren. Men wist van armoede in de stedelijke gebieden. Door de industriële revolutie was het in de steden al verschrikkelijk. Maar dat was ook veel bekender in Den Haag. En nu juist hier op het platteland, dat wist Domela en ook een aantal anderen hier in de regio goed aan de kaak te stellen. Hij had een sterke socialistische kernomgeving Gorredijk. Met Zinderen Bakker, Stienstra, Van der Zaag. En die wisten Domela hier steeds weer naartoe te halen. Zodat ook het platteland hier in Zuidoost-Friesland, dat bekend werd dat hier de armoede zo schrijnend was. Dat is eigenlijk wat Domela mede in het werk heeft gesteld. Hij was een bekende Nederlander. Hij wist dat tot in de landelijke politiek goed, die boodschap goed naar het westen te brengen, naar de steden te brengen. Hij was niet alleen een verlosser, maar ook een boodschapper. Hij was een boodschapper voor Nijbeets. Oké. Ja. Dan nog even tot slot. We willen ook vooruitkijken als dorp natuurlijk. Wat zien we in het Nijbeets van nu? Nog terug van die tijd? Nou, wat we hier vooral terugzien is natuurlijk dit prachtige museum waar we vandaag zijn. Ja. En waar we ook die armoede en die sociale strijd steeds weer in beeld willen brengen. Men is nog steeds behoorlijk socialistisch in deze hoek. Ja. Maar om het oude erfgoed steeds weer te laten zien, hebben we dit prachtige museum waar we deze hele week zullen zijn met Doch it voor dien Dwarp. Oké, dan zullen we dat nog wel wat terugzien op tv. Anko, ik wil jou bedanken. Ik wil ook acteur Romke de Leeuw bedanken voor de rol van Domela in het filmpje. Allebei hartstikke bedankt. Gaan we nu over naar de cartoon van Douwe Dijkstra. Ik heb hem al aangekondigd. De cartoonist. Douwe, let u zien wat is voor u maken, joh. Een prachtige cartoon inderdaad. Heel mooi. Het Damshoes in Nijbeets. Prachtig. Gaan wij nou oer naar het volgende item, maar ik een historisch tintje. Ze komen hier al oprieden. We zullen even zien wat het binnen en wat ze doggen. Je sluit het aan, Sjukbo. Welkom. Ik kom even op deze kant van die steen. Waar ben je en wat kom je hier aan? Wij zijn Stichting Resping Nijbeets en wij zijn een stichting voor het behoud van oude landbouwmachines en het werk ermee. En wat voor machines zullen we hier nou staan? Je zou mij een van de eerdere jaren tanken die zelf aanzoog. En die is nu zo'n beetje 44 jaar in Nijbeets. Dus aankocht er ook familie Westijn hier uit Nijbeets. En toen is iedereen in verval gekomen en wij hebben gekocht en volledig gerestaureerd en weer gangbaar maken. Ga je er een prot aan op knappe matten? Eigenlijk al het ijzerwerk is nij. Toevalligerwijs wie de bodem eruit raten. En de zijkant is nog van het originele hout van vroeger. Zeer bijzonder. En na je assen onderkwam. De pomp is volledig nij. Dus eigenlijk alles is nij. Ja, en dit is een van de machines die je hem ha. Wat haal je nog meer? Eigenlijk al je zichtmachines, testmachine, zaag. We hebben ongeveer 50 landbouwmachines. En met de groep, we zijn een fjouwer hobbyisten. En dan hebben we een 24 tot 30 trekkers. En dan organiseren we Stappeldij op de laatste zaterdag van augustus, 24 augustus. Stappeldij, wat is dat? Stappeldij is een landbouwevenement. Met hinders, trekkers en alles wat met landbouw uit te steen had. In de breedste zin van landbouw. Je organiseren dan als het ware een soort evenement waarbij mensen deze oude machines kennen. Ja, klopt. Wij organiseren samen met Damshoes. Wij als stichting Resping Nijbeets. En organiseren we dan een Stappeldij. En dan komen stoommachines en een 50, 60 trekkers en ringriederijen erbij. Ja, een hoefsmid, alles en een grote oogstmerk. Er is dus van alles. Tot kwart, wanneer is de Stappeldij dit hier? 24 augustus.
25 augustus. Binnen mensen die meer zien willen van deze oude machines. Kom dan 25 augustus. Je weer naar je Damshoestrein. Heren, bedankt voor je komst. En dan is het nou tijd voor u om oer te gaan naar uw soapserie. Waar alle dagen hier een soap van de basisschool bij een zakkelsaai. Die zien laten zullen hoe naar Beets er oer 50 jaar uitziet. Nou, ik ben tegen benijd, dus we zien Jen. Goed, zullen we hem bijkletsen? Goed idee. Kan ik eens me helpen? Koffie graag. Ik ga straks weer iets leuks kocht. Prosecco. Oké, komt eraan. Oh, let zien. Oh, die is leuk. Zo, daar is ook een hele leuke winkel, daar achter dus. Oké, en bestoei je met die jacht? Ja, ik lust wel maar mijn jacht in de jacht aan. Zou weer in het hotel of net? Wie wil mijn plan? Alleen nog in één keer zei die beheerder dat ik net meer in mijn kamer kan komen, omdat hij bezet is. Hè? Wat raar. Voel ik al. Zullen we een bakje koffie nemen? Ja, graag. Ik had er zin in. Nou, hoe gaat het met die hotel? Ja, het gaat hartstikke goed met mijn hotel. En ja, ik vind je hartstikke vol. Want 2999 cent. Nou, maar mijn jachthaven gaat het ook goed. Ik vind je wat 3000. Zo, dat is heel wat. Wat wil die man? Zo snel. Dit weer een soap. Ik ben tegenwoordig hoe dit eindigt hier zult, dus morgen maar weer even zien. Wij gaan eruit. Mijn muziek weer van Greta Andela. Ik zou zeggen, tot morgen. Weer naar je uitsturing. Greta. You, can I follow? Oh, I ask you, why not always be in the ocean where I'm unraveled and be my only, be the water where I'm waiting. You're my river running high, run deep, run wild. I will follow you, deep sea baby. I will follow you. I will follow you, darkdom honey. I will follow you. Rebel, I'm the runner. He's a message. I'm the daughter waiting for you.